girls, 11, 12 jaar, dames en heren. Aan het startdek, daar staan weer een paar toppertjes. Dames, we worden er heel veel van horen, hopelijk de komende jaren. Op de BMX-banen in Nederland, in Europa en misschien wel in de wereld. Je weet het niet. Ik ga ze weer in u voorstellen en u weet het wat ik van u vraag. FCC Lyon door, Noel van Dijssel. Noël natuurlijk, ja. De deurtrappers, Lex Gestel, Joyce Baks. KWC Kampen, Manon Visser. FCC De Spuikrossers, Oud-Beierland, Els van Steensel. Fietscrossvereniging Volkel, Lisanne van der Burgt. FCC De Kombocht Bussum, Jennifer Boerenbach. FCC Ammerzooien, Anja Jacobs. Voor de Boscrossers Halo, Ilse Kortekaas. Oké, Halo schrijf ik ook even bij. Succes, dames. Ja. Dat is onderweg al met de finale tussen de Katholieke Girls, 11, 12 jaar. Wie, oh wie, is daar goed weg? Ik zie dat tot de naam in het rood, wit en blauw is, maar die gaat dan van het plaatje af. Dat is Joyce Max, die eventjes in de problemen is gekomen. Dat betekent dat inmiddels heel goed onderweg is Ammerzooien. Anja Jacobs, 531, zij is heel goed weg. KWC Kampen, Manon Visser op die tweede plaats. Maar er komt vooral op Joyce Max. Joyce Max die herstelt zich, ligt nu op die derde plaats. Verdwijnt achter de kantine hier. En wie komt er als eerste naar beneden? Ja, Joyce Max die is daar inderdaad al naast de dame uit de Kampen. Manon Visser op die tweede plaats. Mag even teruggewezen naar plaats nummer 3. Want Joyce Max schuift gewoon een plaatsje op hoor. Ondertussen is het nog steeds de 531 Anja Jacobs Ammerzooien. Maar Joyce Max is een loer en daar komt een gaatje. En ze shopt er tussen hoor. Ze zet haar fiets er gewoon tussen. Joyce Max, ondanks de problemen. Inmiddels alweer aan de leiding. Met nog een heel deel te gaan. Dat betekent gewoon een hele knappe prestatie. Joyce Max, zij gaat heel veel puntjes binnenhalen. Voor de deurtrappers, Lex Gestel, de kampioen van 2010-2009. Zij pakt een overwinning.